Beech18, accompagné de 2 Havards. Deze toestellen maken deel uit van de Koninklijke Luchtmacht Historische Vlucht. Dat is een Nederlandse gestationeerd op gilserijen om al deze verenigingen samen te brengen, uiteindelijk een grotere vloot te hebben en alles samen te controleren. Alles is beter controleerbaar en uiteindelijk de bedoeling is natuurlijk om vliegtuigen die binnen de Nederlandse luchtmacht hebben gevlogen, om deze te kunnen restaureren en natuurlijk aan het publiek voor te stellen, maar natuurlijk ook andere toestellen maken deel uit van deze organisatie. Vandaag hebben we hier dus die Beech18, een opleidingstoestel en een verbindingstoestel zou ik zeggen. Dus een opleiding en in dus vooral voor navigators op te leiden. Dat is een toestel dat gebouwd wordt en hij werd in 1936. Hij werd dus inderdaad gebruikt voor het opleiden van transportpiloten en natuurlijk ook navigators. En geflankeerd door 2 Havards, 2 toestellen die ook gebruikt werden voor de opleiding. De Havard wordt namelijk de pilootmaker, de pilotmaker genoemd, omdat er inderdaad meer dan 17.000 exemplaren werden gebouwd en meerdere luchtmachten, waaronder de Belgische luchtmacht en natuurlijk ook de Nederlandse luchtmacht, gebruik maakten voor de gevorderde vliegopleiding van hun militaire piloten. Dus een mooie formatie ook van deze Beech en deze 2 gele Havards. Zoals gezegd, die gebruikt werden voor de gevorderde vliegopleiding, maar die binnen de Belgische luchtmacht, die toen voor de opleiding waren gestationeerd op de basis Camina in ons Belgisch Congo destijds, die werden zelfs ingezet voor militaire opdracht. Dus er werden mitrailleurs geïnstalleerd onder de vleugels en al dus werden deze Havards in de schoot van de Belgische luchtmacht gebruikt voor operationele doeleinden, dus operationeel ingezet vanuit de basis Camina in ons voormalig Congo. Maar natuurlijk nu spreken hier jaren 60 of begin de jaren 50 in 1960 tijdens de turbulente omwentelingen toen in onze kolonie. I think my favorite part of the Havard, which is World War II trainers, would definitely have to be the engine. Oh, and the beautiful yellow paint scheme, of course. Information fliegen, das kommt einmal an, dann sagt der Taucher, bleib im Abstand von so und so, jetzt hast du die irgendwo am Horizont kreisen. Es wird nicht passieren, dass hier 2 Formationen gleichzeitig et un avion utilisé pour la formation de pilotes de transport et des navigateurs. Et les 2 Havards, également des avions qui ont été utilisés pour la formation de pilotes, la formation avancée. C'est en fait, ils ont appelé Pilot Maker sur l'avion qui a formé plusieurs pilotes dans plusieurs forces aériennes
Et en fait, à ce but, plus de 17 000 exemplaires de ce hardware ont été construits pour assurer la formation de pilotes un peu partout au monde. Now, at one point, the Belgian Air Force had 148 Harvards. Jetzt steigt ins Taxi! Der wurde wieder richtig pumpig. Ich habe es dir ja dann noch gesagt, weil ich mir wusste, wenn in der nächsten halben Stunde sie nicht im Bett liegt, wird das hier eine richtig schwierige Aktion. According to my notes here, yes, correct, 148. Of course, I never counted them because I was not flying, I was not in the Air Force yet. I was, but I moisturized. The good old times in the 50s, especially in the 50s, the Belgian Air Force had more than 600 airplanes in the inventory, which today is much lower. I'll count, I'll give you a number later on. Ja. Ist gut, aber ich wollte I think this might be a good opportunity to talk about, since we're talking about World War II, the history of the base. It's got a very interesting story. Which one? The history? That's more like a Spitfire related item. But this base used to be the location of B-90, H-90, N-90. Well, the base was called B-90, and it was the home base for a Canadian, I don't know how, not a squadron, but a Canadian flyers flying on Spitfires. But we'll come back to that later because we have a Spitfire flying later this afternoon. Okay, so we're saving the story. It's a good story. I like that you're building suspense, Chris. Man, I just love the sound of the engine. Now you must have some terrific photos. So I'm going to remind you to share those photos with us all day on your phones when you get home. Facebook, Twitter. Er zijn allerlei granaten die daar allerlei fondsen insteken en die dus toestellen aankopen, zoals een T-28, zoals een Spitfire, zoals een Fuga. En enkele van deze toestellen die gaan we later aan het werk zien. Dus ik ben eigenlijk blij dat ook in België er werk wordt gemaakt om oldtimers, toestellen die binnen de Belgische luchtmacht hebben gevlogen, om die te kunnen presenteren aan het publiek. Maar hier gewoon